Voordat deze vlog gaat beginnen wil ik eventjes een excuses aanbieden voordat mijn vlogs de afgelopen tijd niet online zijn gekomen. Ik heb er niet echt een hele goede reden voor, maar de reden is dat ik een beetje mijn vlog zelf een beetje saaiig vond. Omdat ja, op het moment ben ik gewoon heel veel aan het werken en op mama dag ben ik vaak het huishouden aan het doen en luiers en onzin kopen. En dat zie je dus vooral in mijn vlogs. En nou, voor mezelf vond ik dat een beetje saaiig of zo. Maar ik heb wel begrepen dat jullie mijn vlogs misten. Dus ik ga weer heel erg proberen om iedere week een vlog te uploaden. En iedere week iets leuks te doen. Er komt natuurlijk nu een kerstperiode aan. En dat vind ik zelf heel erg leuk. Dus in de deze vlog is nog van de afgelopen weken, maar de vlogs hierna zullen allemaal een beetje in het Kerstmis-Sinterklaas thema zijn. Dus dat is sowieso een garantie voor fun. Dus enjoy deze vlog, hij is wel leuk hoor. Dus geniet ervan en dank jullie wel voor altijd mij supporten en mijn vlogs kijken. Enjoy! Hallo, leuk dat je kijkt naar een nieuwe vlog en je ziet het misschien niet, maar misschien ook wel. Ik heb een nieuwe haarkleur, het is rood, donkerrood en nou ja, dat had ik zin in. Ik ben terug van weg geweest van het vloggen, ik moest eventjes helemaal opladen, we zijn op vakantie geweest, het was heerlijk. Tweede gaan we het vliegtuig in. Tweede? Ga jij vliegen? Hoe weet jij nou weer dat jij moet lachen over de camera? Ja, dat doet ze iedere keer. Flight and cross check. Welkom aan boord. We maken ons klaar om op te stijgen. Zien we er mooi uit? Hebben we allebei hetzelfde aan? Oh, zonnebrand op. Oh, ik ben een filmpje aan het maken. Niks van. Houtje. En nu zijn we terug om te vloggen. We zijn net naar Veenendaal geweest. Daar heb ik iets gekocht via Marktplaats. En dat kan ik misschien wel, misschien niet in deze vlog zeggen. Ik weet niet of mijn schoonouders mijn vlog kijken. Want dit is dus een cadeautje voor mijn schoonouders. Van de Sint. Aangezien wij Sinterklaas gaan vieren. En we dachten, dit is echt een goed cadeau. Ik ga het nu zeggen, dus mocht je mijn schoonvader of moeder zijn, eventjes uitzetten, eventjes wegzeppen. We hebben dus een buggy voor een tweeling gekocht. Want Olivia heeft een neefje, die is 4 maanden ouder en die gaat ook altijd op dinsdag naar opa en oma. En Olivia ook. Dus het is wel handig als je dan één buggy hebt waar je dan ze in kan zetten. Dus we hebben een tweeling buggy gekocht via Marktplaats. Dat vond ik echt een super leuk Sinterklaas / kerstcadeau. Dus dat heb ik nu even opgehaald in Veenendaal.
En ik heb meteen eventjes wat cadeautjes gehaald voor een paar dingen al voor de Sint, voor pakjesavond, voor Flynn en Belle. En ik ga zaterdag naar Lindsay, want die is jarig geweest. Dus daar heb ik ook wat van voor gehaald. En haar oudste dochter Amy. Daar heb ik ook wat voor gehaald, geloof ik. Ja, heb ik ook wat voor gehaald. Dus ik heb weer heel veel cadeautjes gehaald. En ik zal jullie zo laten zien. Ik heb uiteraard ook iets voor Olivia gehaald. Want ik kon het niet laten liggen. Dus als jullie het leuk vinden, zal ik het zo eventjes laten zien op mijn camera. Ik heb echt het idee dat de laatste vlogs iedere keer is dat ik dingen ga kopen of shoppen al heb ofzo. Terwijl ik eigenlijk heel weinig koop de laatste tijd, maar iedere keer als ik iets koop dan wil ik het laten zien op camera. Nou ja, goed. Ik ben nu onderweg naar huis. Ik ga zo Olivia ophalen. Ja, normaal doe ik geen vrije tijdsdingen onder opvangtijd, maar ja, die buggy ophalen dat kon niet op een ander moment. Dus ja, het moest. Ach, ik zit net met mijn hoofd niet op. Maar ik ben net naar de markt geweest. Het is trouwens woensdag, mama dag. Ik heb hetzelfde aan als gisteren, want ik had het weer koud. En ik zit nu boterhammetje te eten met Olivia. En die is eigenlijk best goed aan het eten. Dus ik ben erg trots. De poging die ik nu gedaan heb is het brood roosteren. Dat ze dat lekkerder vinden. En daar lijkt het toch wel op. Ze heeft nu een kwart van het broodje op. Dat is echt meer dan dat ze normaal nam. Dus ja, mag eigenlijk niet klagen. Dus dat doen we ook niet. Ik ben net naar de markt geweest. Ik heb mandarijntjes en pepernoten gehaald. Oh nee, kruidnoten. Want dan konden we even een rondje wandelen. Het toch. En het is eigenlijk best wel mooi weer, want het is zonnig. En ik heb wat wasjes vandaag op de planning staan. Ja, het is heel saai eigenlijk voor mijn vlog, denk ik. Vanmiddag moet ik naar de osteopaat met Olivia. Ga je dit stukje niet opeten? Wel hè. Lekker. Goed zo. Er is eigenlijk niks meer mis, maar ze heeft alleen een beetje harde ontlasting en ze eet dus geen brood. Dus ik hoop dat die kan voelen of er ergens spanning in haar lichaam zit en dat we dat kunnen verhelpen. Ik denk dat het wel goed zit, dat dit de laatste keer is dat we naar de osteopaat moeten. En verder eten we op woensdag altijd bij mijn schoonouders, dus ik hoef verder niet te koken ofzo. Dus ik kan gewoon lekker chillen vandaag verder met Olivia, lekker veel knuffelen. Lekker rustig aan doen, een beetje wasjes draaien en dat soort omgein. Ook dit nieuwe broekje heb ik gekocht. Dit patroontje in. Ik heb deze majootjes gekocht met gouden glitters en een rode glitter hierop. Dit als Sinterklaas cadeautje voor Olivia gekocht bij de kringloop, maar die moet ik dus nog even wassen. Dit is een cadeautje voor Lindsay, die heb ik al lekker ingepakt. En heb ik voor de meiden van Lindsay, voor Amy, heb ik een mooi stickerboek gekocht. En wat extra stickers voor Flynn en voor Amy. En 3 boeken, wacht, die laat ik even zien. Dit boek heb ik voor Nikki gekocht, voor onder de kerstboom alvast. Dit waren dus 2 boeken die ik op mijn verlanglijstje had staan toen ik zwanger was. En die heb ik dus nu gekocht bij de kringloop. 2 euro en volgens mij was die 3 euro. Nou, wat een deal. Dus deze ga ik voor mezelf inpakken voor onder de kerstboom. Ik hoef ze niet nu al te lezen. Maar ik vind het wel leuk, dan komen er ook wat cadeautjes onder de kerstboom. Deze meid was tijdens onze vakantie bij mijn ouders. Misschien bleef ze daar, maar ik miste haar zo erg. Zei je mij ook? Dus ze is weer terug. Dit was mijn vlog. Hij is eigenlijk best leuk geworden. Ik heb hem nu net geëdit. De volgende vlog gaan we denk ik aan deze muur aan de slag. Ik ben daar al begonnen. We gaan het behangen. We gaan het helemaal anders doen. We gaan het allemaal in kerstsferen, in Harry Potter sferen brengen. Dus dankjewel voor het kijken naar deze video. Vergeet niet te abonneren als je niks wil missen. En volgende week ga ik weer lekker verder met vloggen. Doei!